gezien iemand trekt zich bij en gooit de tika. Ik heb nog niet gezien. Ik heb nog iemand gezien trekt zich tijd en hij gooit de tika. Ons heeft en doen dat hier is niet lang meer. Dan gaan het eindigen. Amen. Prijs die Heer. Dat is niet lang niet. Dan gaat het eindigen. Amen. Want dan nou, Jezus heeft niet naar ons toe gekomen. Amen. Hij heeft naar zijn eigen dood en zijn eigen mensen. En doe wat nou weer? Hij draait zijn rug en die blessing komt voor ons. En als je Romeinen 11 letterlijk is, die Bijbel zegt, en die Heer zal weer die vervaalde huis van David uit. Zo'n tijd moet je heidense breken. Amen. Prijs die Heer. Ons moet wegwezen. Amen. Prijs. Zo kom eens genieten. Amen. En kom eens, dus het niet echt genieten. Maar ons moet desperaat. Amen. Kom maar, gaan we jullie schuldig. Ons moet desperaat. Ik denk eens, lees in het boek van Daniel 10 en Daniel 11. Dan zien we ons daar, toen Daniel die profetische boeken Jeremia leest. Toen zien we, hey, dat is niet meer tijd, nou hoor niet. Dat is niet meer tijd, nou hoor niet. Die man wordt desperaat. Hij gaat een gebed en hij bidt tot die Heer. Maar die Bijbel zegt, die geesten, die persen van Medes en Persen, heeft zijn gebed die antwoord verhinderd. Amen. God moest ergens steen om, luister, hier weer te maken. Over Daniel die boodschap te omgeven. Hoe lang heb je het gevat? Ik heb 21 dagen. Yes, sir. Heer, prijs. Maar daar net gebleven. Was die spraak? Yes, sir. Zie, hoe laat is het? Amen. En ons moet desperaat raken, zussen. Dus waar? God gaat weer terug naar zijn volk toe. Die zijn jouw broer, die zijn jouw zuster, die zijn jouw buurvrouw, zuster, vriend, wie ook al. Dat is bij je laat. Amen. Jullie genade gaan weer terug. Paulus zegt, en ik heb van Romeinen 6, die opschrift zegt daar, hij zegt die genade is geen vrijbrief voor die zonde niet, maar die genade is geen vrijbrief voor die zonde niet, maar voor die heerser. Amen. En voor die is een greep van de duivel. Nou, genade is daarom die greep van zonde, die greep van die duivel te ontbreken. Amen. Yes. Wonderful Jesus. Nou, vraag die schrijver daar. Hij zegt, zal genade meer worden? Dan zegt sterren niet. Sterren niet. No matter what. No matter. No matter what the circumstances. Dus wat ik weet ik Indiaan, moet een beetje verdraaid doen. Zou ik zeggen, man. Indiaan. Toen was daar een professor op Fordé. En zij steekt een speech af voor die onderwijzers en onderwijzeressen. Dat en zij titelt die toespraak van haar overkamers.
En sy sel